Staat het hier eigenlijk in de omgeving met files? Welke? We hebben niet eens een stoplift in Dokkum. Gestapeld wonen. Dan mag je in de stad wezen. Overspannen werk. Nee. Ja, wat voor vragen wie je dit? Al die dingen maar die net wezen. Dat mag je net weten. Dit is de slogan van de nieuwe promotiecampagne van topregio.nl. En dat is een slogan met een knipoog. Ik wil even wat prikkelends doen. Ik wil graag de humor van de Friesen hierin omkrieten. Ik wil graag zien laten. Toch juist die vragen te stellen, wat je net is en in het Westen wol. En dan krijg je een hele leuke reactie van, hè, files? Dat zijn 10 auto's bij Katterbra, maar dat is het dan echt. Ja, het is eigenlijk een prachtige vrouw natuurlijk hier. Het is fantastisch. En we willen dit op een ludieke manier, op een eigenzinnige manier, op uw eigen manier een beetje delen. Ik kom hier uit de Brood en dit is het moment om dat zien te laten. De campagne is een initiatief uit de Anno-gemeentenwei om de regio te promoten om mensen die buiten de regio wonen, maar zeker ook om de mensen die in de regio wonen. We weten eigenlijk wel hoe prachtig het hier is. Hè. We namen nog maar het prachtige waar, maar ik bij het eerst of bij het winter is het hier skitten. En dat weten we eigenlijk wel, maar kijk wat vaak zijn we klappen hier te volle met de handen in de bossen. En natuurlijk, in een oor is het prachtig, maar via het eigen regio net de skint met de rest, de romte die we hier hebben, de wiezen zat weer malko geerlibje. Ja, dat is ik wat waardig. En ik denk dat mensen dat wel weten, maar dat we dat nog wat meer naar elkaar daar uitspreken moeten, vertellen moeten. En daarvoor ben deze filmpjes ik bedoeld. Het is een investering. Het is een investering in de toekomst. Je ziet natuurlijk dat wij wien vooral een agrarisch gerelateerde hoeken van Friesland. Je ziet dat de agrarische sector die krimpt in. En je moet ook nieuwe verdienmodellen hebben. En om die werkgelegenheid te houden. En in ieder geval om je platteland leefbaar en vitaal te houden. Voor de mensen die het meewerken hebben onder de filmpjes wie het een bijzondere ondervinding. En het resultaat was tegen goed ontvangen bij de première. Ik vind het echt heel mooi. Ja, het is heel, echt heel professioneel. Hè? Ze komen dan te filmen en dat is natuurlijk wat spannend. Maar dan hoe het dan uiteindelijk het resultaat wordt. En dat zei ik correct, maar die dronebeelden en hoe het er dan uitziet. Dan denk je, oh ja, het is echt wel heel mooi. En het is ook wat een liefst portretje van je gezin eigenlijk. Dus dat is ook wel heel leuk, ja. Voor Anke Bielsma wie het extra bijzonder. Haar partner Gerrit Breedler verstoor kwart na de opnamen. Gerrit wie nergens zat thuis als op een klaai. En dat zei er in deze promotiefilm ook. En dus hij zei het nou hoe zijn graaf heen nog een keer. Alles klapt aan deze campagne en ook aan dit bericht. En wij hadden er als gezin goed over gehad van hoe vinden we dit. En wij vinden het alle drie bijzonder en mooi dat Gerrit nog een keer het woord krijgt. Oh, dat is waarom wij lippen, omdat het je prachtig is.